Snip, Snap, Snoden. Een verhaal schreven en verteld door Henk Puister. Dag, luisteraar. Al een jaar of wat schreef ik aan de verhalenserie Moeke en Mulder. Dit is een hoogbejaard echtpaar van tegen de 90. Moekes benul gaat in hoog tempo achteruit. De lijve vrouw is vaak angstig en padkwiet in haar eigen huis. Haar man, Mulder, wil zijn vrouw per se zelf thuis verzorgen blijven. Met zijn ijzige kalmte, zijn dreuge humor, maar vooral door zijn dijbeleefde voor zijn vrouw lukt hem dit naar haal. Maar ze lijken ook nog wel wat over met haar band, dat ook. Want humor is misschien wel het beste medicijn tegen alle soorten van pijn. Moeke, Mulder en dovigheid. Moeke houdt in keukentouw en zij rommelt wat met potten en pannen. Ondertussen praat zij zachtjes in zichzelf. Guus zit in woonkamer bij zijn hoogbejaarde vriend. Mulder had het over zijn dovigheid. Dovigheid wat zijn als een ouderdomskwole, Guus. Maar ik betwijfel of dat wel zo is, jong. Het is wel een ernstige handicapper. Mensen nemen die niet handel serieus, hè, als het er aan overhoog moest. Dan twijfelen ze aan die verstandelijke vermogens. Zij zeggen het niet, maar ik merk het je wel. Vertel me wat. Ach, denken zij, die man is oud en weet vast niet beter. Maar ik laat me niet voor het zootje houden, hoor. En die huurapparaten, daar is altijd wat met. Wat er ook met is, nooit wat deegs. Hou veel van die dingen of ik al niet had heb. En kassie liggen ze werkloos te wezen. Ik hoor van meer lui dat zij er niks met worden kennen. Ondenk bent. Ze hielden me soms door de hele kabine. En dat ken ik er op mijn alle dag nou net niet bijbruiken. Maar ach, ik heb me altijd gauw redden kent. En ik hoop me zo lang mogelijk zelf te redden. Natuurlijk, Mulder, zegt Guus begripvol. Mijn vader loopt ook tegen de 90, krekt als jou. Hij heeft hetzelfde probleem. Hij is al jaren doof. Volgens hem komt dat door het harde lawaai in machinefabriek. Pa was vroeger machinebangwerker. En later jaren is hij werkmeester geweest in het eigenste bedrijf. En zat nog al door midden lawaai. Als hij van Twaag in huis kwam, dan moesten wie kinderen op prik of dat we ons stilhouden moesten. Pa laat zich vallen in zijn eigen stouwen en wij die gebeinte als een van zijn kinderen stouwen bezet houden. Dan zwaaide er wat. Bruidje en ik moesten schikken en voortwezen. Pa dook voort achter kraden en was pas aanspreekbaar als hij wat tot zichzelf komen was. Mulder zit met vingers van beide handen verstrengeld voor zijn lief nog Guus te luisteren. Hij glimlacht en zegt: Leesdoogs was ik om boodschap in supermarkt. Ik ben dankbaar dat ik nog haar boodschap maasjaren ken voor Moeke en mij. Maar zonder schroefkaarten wilt niet meer. Tja maar, het is niet eens. Het liefst toch ook naar de winkel zou als Rita, onze hulp in huishouden, er is. Dan kan die zo lang om Moeke denken, hè? Dan ben ik in elk geval van die zorgen verlust. Maar als dat niet kan en ik laat Moeke alleenig, dan staat zij vertrouwen en blijft door net zo lang wachten tot ik weer om ben. Dat zegt Moeke tenminste altijd tegen mij als ik te weer ben. Moeke valt me dan om haas en zij snokt van: ach, pa toch, als ik zie niet haar, dan was je helemaal onkloor. Wat moest ik dan wel beginnen? Vrouwge jaren het zij genoeg voor mij doen, Moeke. Meer dan genoeg, maar ik zeggen. Ik ben blij dat ik zo fit ben dat ik Moeke helpen kan. Ik rekende van weken af aan kassa van supermarkt. Verstond ik dat Twicht mij vraagt van: een borreltje? Ik dacht bij mezelf: wat je roer, vraagt zo'n jong ding of ik een borreltje van haar hebben wil. Een borreltje, vraag ik haar nou. Butst toen mijn borreltje aan? Nou, eens met alle plezier hoor. Maar mijn vrouw wacht thuis op mij dat ik met zijn aanbod dat mijn spiet wel afslogen wicht. Het begroot me al den oost. Zij trok wenkbrauwen op, keek me aan en met gezichten strak in de plooi zei zij van: een bonnetje? Haar ik u dus niet goud begrepen. Een borreltje of een bonnetje. Het is je maar een letter verschil. Guus begon te lachen en hij weet niet of Mulder een grapje mocht of dat hem dit echt overkomen is. Vroeger, vertelt Guus, dat ik mijn wilde joden naar haar, draaide ik op zot dat dagmiddag lood volk plootjes op mijn zoldersloopkamer. Daar ging ter eibels om voort. Beatmuziek, rock and roll Mulder, ik kon me er halendal in verlijzen en vergaat hele wereld om mij touw.
Wat deed mijn volder? Hij draaide mijn stokvergrilde stappen eruit. En door zat ik zonder muziek en met mijn goudgedrag. Maar nou is krek daar zo. Als ik nou naar hem touw ga, naar mijn oude volder, dan komt mij van verden volk een heel stok lawaai te gemuiden. Dan zeg ik tegen hem, man, moet dat nou zo? Hebben buren geen last van jou? Het zal me niks verwonderen als zij jou politie op dak sturen. En dan kijkt hij mij suffig aan en aanzien dovigheid. Met mondwiet leus trekt hij er met schouders van. Waar heeft het over hem? Ik begrijp die niet. Maar eenmaals wat Mulder. We hebben het al over moeken, maar hoe is het eigenlijk met jou? Door mijn ducht ben je afvallen, niet? Oh, man antwoord. Ach, Guus, du bent de enige die mij naar mijn gezondheid vraagt. Het gaat altijd om moeken, hè? Logisch, hij kent wel zeggen mensen, de jongvrouw was zo'n sprookzaam mens en prootje er met elke. En nou is zij een frakke. Guus jong, ik val me kip lekker. Ik heb nog het idee dat ik stokoud word. Maar ik ben wel impact. Ik verlies gewicht, jong. Gaat hard, maar wat wust? Alle dagen weer de zorgen om moeken. Ik moet volhouden. Als ik van bang kom, dan is het niet best. Vooral voor moeken niet. Dan moeten we hier voort. En dat wil ik tegen elke prijs voorkomen. Wat is de halen mans? Roept Mulder naar zijn vrouw in de keuken. Antwoord kreeg dan uit. Wat jouw vrouw nog regelmatig hoort van u en metnam voor bezigheidstherapie Mulder, is Guus belangstellend. Nee, is het antwoord. Ik hol haar bij me. Moeke, ik kan u niet missen. Geen havendag. Die hele bezigheidstherapie het zij niks aan. Had dan niks. Als zij weer omkomt en ik vroeg haar van, wat heeft gedaan, dan zegt zij geen stom woord en kijkt me verwezen aan. In het begin vertelde ze mij nog wel eens tuin en tander. Dan zei ze van, was een vrouw en die zat zo eenzaam in het hurntje te schrijven, dat ik bij haar zitten ging, mijn arm om het touw legde en vroeg of ze verdraaid haar, was hij stumperd van niks. Ze was nergens meer van en was alles vergeten. Wat slim, hè, zei Moeke tegen mij. Nou zei ik tegen u van, moest eens even gauw luisteren, mijn lijverd. Du kist nou wel meelie hebben met zo'n vrouw, maar zo wees du ook je niks meer. Ach ja, zei Moeke, is ook zo. Ik ben ook geen dikke stumpert. Mulder zwicht en keek bedruifd voor zo goed. Nog een zetje zegde, leest op Meuden, kwam eine hier aan deuren om Moeke op te holen voor dagbesteden. Ik zei tegen de maat van, Moeke is niet lekker. Ze is helemaal in toezen, lang niet in orde. Ze gaat niet met van dogen. Wat meins wat het wicht tegen mij zei. Ze zei van, leest was ik hier ook al mol vergezen aan deuren. Ik moet natuurlijk wel weten of ik aan touw ben. Jong vrouw gaat met mij met, of zij bleef thuis. Een van beiden. Guus jong, nou knapte er wat in mij. Dan moest ik me bedappen, want anders had dat jong mens duchtig de waarheid verteld. Hust die niet weer aan deuren komen, gaf ik haar te verstaan. Mijn vrouw is patiënt, zij bleef bij mij. Ach, ik ken me jouw reactie indenken, zegt Guus. Mulder gaat weer, les zat Moeke en ik met ons beiden weer eens mol herinners op te holen naar vroeger. Dat ze me in een stief aankeek en vroeg van, ben wie traad? Ik was riddersloon. Al meer dan 60 jaar ben wie traad, lijverd, was mijn zeggen. Al meer dan 60 jaar. Oh ja, zei ze. Oh ja, is ook je zo. Wat dom van mij. Als toen er hoestel gaat, Guus jong, dan weet Moeke even later niet meer dat bij ons wees bist. Dan vraagt zij mij van, wel was dit man? Guus valt melie opkom en hij sloeg zijn teleurstelling voort. Als hij soms door het brood eten naar zijn auto touw loopt, gaat de deur omheen van, hoe lang nog? Hoe lang zal het nog duren? Zal Mulder en Moeke de barrel nog een zetje beschouwsten kennen met hun beiden?